We staan weer op de markt in Oostburg en de stelling luidt: wij gaan graag met het openbaar vervoer in West-Zeeuws-Vlaanderen. Benieuwd naar de reacties. Ja en nee. De prijzen die stijgen de pan uit ondertussen. En er is sprake dat de OV-chipkaart er ook uit gaat gaan. En dan moet je verplicht met je app van telefoon of bankpasje daar te betalen. Maar dat is voor vele mensen niet haalbaar, omdat met de technologie die mensen, die oudere mensen en zo, die kunnen daar ook niet meer mee. Die klagen er nu al over. Dus, en dus moet je volle pond ook gaan betalen in plaats van dat je OV-chipkaart toch een beetje goedkoper uit bent. Nou, dat is zeker. En het is nog redelijk bereikbaar allemaal. Ja, als ik het nodig heb, dan zou ik het doen, maar ik heb het niet nodig. Ik heb een auto, een fiets en een scooter. En daar rijd ik mee. Nou, ik ga graag met het openbaar vervoer in Zeeuws-Vlaanderen, inderdaad, omdat ik erop aangewezen ben. En dat is juist het punt. Ik denk dat hier veel aan verbetering gedaan kan worden. Bijvoorbeeld als je van Brugge, van het ziekenhuis, terug naar Breskens wil. Of je wil van Breskens naar Brugge naar het station, dan sluiten de bussen heel moeilijk aan de treinsituatie. En ik denk dat daar een verbetering op zijn plaats zou zijn. Ik kom niet van Zeeuws-Vlaanderen, ik kom van Schouwen-Duiveland en wij maken eigenlijk nooit gebruik van openbaar vervoer. Dus ja, we gaan altijd met de auto, want in die dorpen moet je wel met een auto. Want ja, 's avonds na 8 kom je dorpen niet meer af. Daarom gaan we met de auto. Dat doe ik wel graag als er meer bussen waren en op vaker reden. Dus dat reden niet frequent. Ja. Komen we ook niet overal. Dat was weer de stelling van de week. Ik ga graag met het openbaar vervoer in Zeeuws-Vlaanderen. De meeste mensen gebruiken het openbaar vervoer niet, maar wilden niet voor de camera reageren. Degenen die wel het openbaar vervoer gebruiken, zijn of tevreden of zien veel mogelijkheden voor verbetering. Tot de volgende keer.